Een vreemde taart. Joet is het Cornelia haar jitje. Jan en Joe helpt Tomke om de kamer te versieren. Er hingen slingers en vlagjes, ballonnen. En ze had de stoel van Cornelia ook versierd. Cornelia vindt het prachtig. Oh, wat is het hier gezellig. Krijgen we nou taart, Cornelia? Nee, de taart is er dan net eens. De bakker zal hem haast brengen. Ik zal eerst onder de douche en mij verklaren voor het feest. Voel je hem de doorhiepen wanneer de bakker komt? Ja, we zullen er goed om denken. Even later gaat de doorbel. Ja, daar is de bakker mij de taart. Ik doe de doorhiepen. Tomke en Jan en Joe stoven naar de door. Hé jongens, is Cornelia er ook? Ik heb een lekkere taart voor haar. Ja, mij maar. Ik breng hem wel naar de keuken. Oh, nou, net vallen lid, hè? Ik heb hem extra mooi versierd van Cornelia. Nou, hoi. Heel voorzichtig sjouwt Tomke de grutte doorzen naar de keuken. Daar zet er hem op de tafeldel. Jan en Joe is nieuwsgierig. Zullen we de taart even besjen? Ik weet net dat Cornelia dat wel laaien wil. Het is haar taart. Cornelia shut het om eens net. Die stiet onder de douche. Oké. Tomke doet het lid van de dozen. Daar stiert een prachtige, groene taart. Versierd met slagremmen, bijkes en chocolades. Cornelia haar naam stiet er ook op, voor chocoladeletters. Wat een mooie taart. En hij roept zo lekker. Ik ben gek op slagremmen. Even spreeuwen, hè? Tomke steekt een vinger in de slagremmen. Dan doet er hem in de moelen. Oh, heerlijk. Maar je kijk wat proeven? Jan en Joe giet ek met de vinger terug het witte kwot. Dan slikken ze de slagremmen eraf. Oh, hartstikke lekker. Hé, ik wil ook wat. Romke doet zijn pootje door de slagremmen. Hij maakt het een heel spoor. Tomke neemt nog een proeke. En weer een. En Jan en Joe ook. Oh, zo lekker. Ik kan gewoon net opbloeien. En nou zijn je bijken. Ik wil een chocolaatje proeven. Maar wat slagremmen. Ineen roept Romke. Ah, de hele taart is keel. Tomke schrikt. Romke had gelijk. In de dozen stiet alleen er nog een groene, kele cake. Oh, wat zo Cornelia's is ze. Haar mooie feesttaart. Helemaal bedoelen. Misschien maakt ze er wel een koelen. Of ze wordt leuk. Dan is het geen feest meer. We moeten wat bedenken. Tomke en Jan en Joe denken en denken. Dan jaren ze Cornelia al op het trap. Gauw het lid op de dozen. En wat doet Tomke dan? Hij krijgt de dozen met de taart en liet de dozen pardoes op de groen vallen. Daar leidt de taart. Op een kop op een vlier. Dan komt Cornelia de kamer in. Had de bakker de taart al bracht? Ineen Oh, schudt ze de dozen op een groen lissen. wat is dit? De bakker had de taart vallen litten. De dozen die klierden met de handen. De bakker die schrok zo. Hij is gauw uitnaaid. Dat is ik een rare boer. Als de taart nog maar net bedoorn is. Cornelia krijgt de taartdozen van een vlier. Heel stadig doet ze het lid eraf. Och, heen. Alle slagrem is voort. Wat een rare boer. Nou, ik zal de bakker opbellen. Dit kissen net. Tomke schrikt. Nee, Als Cornelia de bakker belt, komt alles uit. nee, net bel je. We kunnen de taart zelfs wel versieren. Daar is Thomas wel zo'n spuitbus met slagremmen. Ja, dat is ik zo. En ik had misschien ook nog wel mooie blomkes van zoeker voor op het taart. En de hagelslag, dat kan er ook wel op. Maar wij de taart versieren, Cornelia?
we toch het meisje aan. Ik spuit je de slagroom erop en Jim toch al het orenkort. Jan en Joen en Tomke doch een goed haar best. Na een skofke is de taart klaar. Wat is dit een prachtige taart, worden. Ja, hij is nog volle mooier als eerst. Hé? Hoe wist u dat? Jim Hammom is net schoon. Jan en Joen krijgt een kleur. Oeps, had ze het haast verklapt. Dat denk ik. Cornelia laak het. Ze had er ben wel trouw, maar ze zei het niet. Ze wil het feest net bejaren. Nou, wat is Jim? Zullen wij de taart maar eens proeven? Ja! Ja, yes! Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut.